Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij een Cambuurjournaal. Het begint. De play-offs om promotie naar de Eredivisie en Cambuur speelt in de eerste ronde tegen FC Den Bosch. Op Manje de uitwedstrijd en op Vreed de thuiswedstrijd. In de oren naar die wedstrijd van Manje is het positief om te zien dat het merendeel van de spelers die het vreed wat krampverschijnsels hierden, een Rulke, een Smant, een Soeren, dat die weer volslijn mij trainen en dat die in set bebinnen. Maar er is echt minder nice. Michael Kieftenbelt, hij traint apart van de groep, is er net bij. Maar misschien nog wel wichtiger, Benjamin Pauwels, de Belgische vleugelflitser. Maar de eerste wedstrijd tegen FC Den Bosch om hem voorbij gingen litten. Die had een blessuretje, dus die kan mooi net spelen. Hoe groot is dat gemis? Want hij is natuurlijk wel een van de creatieve jongens van je. Ja, maar wie er niet is het niet. Hè? Dus ik jerde dat en 1 seconde later ben ik al teruggeschakeld. Wat is die indruk van Den Bosch? Wisselend, in het begin heel goed, toen wat minder. Nu ik word weer bezig met de na-competitie. Dus die heeft een plan, die leert van de wedstrijd in huis. Dat ik geen oren ding doen, maar wij weer denken, oké, hoe gaan wij oren ding doen? Dat hebben we eieren wat zo'n zij doen kennen. Dan zij denken zij hoe huis. Dus dat is leuk. Ja, iedereen kan van iedereen winnen, dus bij mij is nooit rijk rekenen. We hebben treden winnen, maar dat moet juist een zegen zijn dat we blieten met binnen en nou net denken, nou hebben we dat ze geweldig doen, want dat is net. Het begint nou, het is stop en opnieuw beginnen. Het uiteindelijke doel van Cambuur is vanzelfs promoveren naar de Eredivisie. En dan moeten de Leeuwarters 6 wedstrijden totaal spelen, 3 rondes. Het zou een dream wezen voor de hele selectie, maar misschien nog wel in het bijzonder voor 12 Leeuwarters bij Cambuur. Mark Diemers en Matthias Natti, hikken en tijn in de stad, begonnen bij dezelfde amateurclub. En mijn harren gingen we waarom naar LAC Frisia. Het is een trip down memory lane voor Mark Diemers en Matthias Natti. Beiden begonnen als lietse jonkjes met voetballen bij de Leeuwarter amateurvereniging LAC Frisia. Intussen binnen het verste weerden in het eerste van Cambuur en daar binnen ze bij Frisia, maar al te grutskop. Dit is mijn debuutshirt, denk ik, als ik het goed heb. Die heb ik hier gegeven aan mijn oude club. En na Hercules, toen ik scoorde, toen was ik natuurlijk heel blij mee. En deze club ook. Dus die wilden natuurlijk voor mij wel een shirtje van mij hebben. Je ging het nog wat maken via erop in de kantine. Wat had je doneerd aan Frisia? Ik weet dat de kantine volgens mij met mijn transfersom toen ik van Cambuur naar Utrecht ging. Toen heeft de club een vergoeding gehad. Volgens mij Frisia van weet ik wat, 40, 50, 60.000 euro. En die hebben ze hier volgens mij aan de keuken besteed. Dus het is nog altijd een beetje de Mark Diemers keuken. Dus dat heb ik in ieder geval al bereikt. En hier natuurlijk aan de Wall of Fame hang ik ook. Er staan wel een aantal goede spelers tussen. Met natuurlijk Steven, waar ik zelf mee heb gespeeld, Berghuis, bij Feyenoord, wat natuurlijk een goede speler is. Voor Frisia is het natuurlijk hartstikke mooi dat ze dit zo kunnen laten zien en dat de jeugd die elke dag langs loopt en kan zien van oké, dit kun je dus bereiken door hard te werken en door in jezelf te geloven. Dus ik denk dat dit alleen maar mooi voor de club is. Diemers en Natti binnen echte Leeuwarters, hikken en tijn in de Frieske haatstad. Het Cambuurbloed rint ze tot de Ieren, want beiden kwamen al op jonge leeftijd in de jeugdopleiding te lonen. Beiden hadden mij verzwagen dat Cambuur het nota een goed seizoen belibbert. Diemers is de 31-jarige routinier die zijn ploeg dit seizoen bij de hand neemt als onvierde. Hij maakte zo'n goals. Natti is een jong talent en maakte dit seizoen zijn eerste competitiedoelpunten voor Cambuur. Hij stiert met zijn 20 jaar om het begin van misschien wel een mooie carrière. Ik ben heel veel met hem bezig, omdat ik dat heel erg leuk vind. Ik zei van het begin toen ik binnenkwam, jij bent mijn projectje. Dus ik vind het heel leuk om hem te zien ontwikkelen. En ik probeer ook altijd kritisch op hem te zijn en met dingen te helpen. En hij is een jongen die heel erg daarvoor open staat. Dus hij is gewoon een jongen die heel veel luistert en die heel veel kijkt en observeert. En wat hij vooral heel erg kan leren, denk ik, is om nog wat brutaler te worden. Dus daarin ben ik ook wel eens met hem bezig van kom op man, weet je. Vraag gewoon die ballen en zorg dat je gewoon elke keer, ook als je een bal fout speelt, dan vraag je de volgende weer en de volgende weer en de volgende weer.
En ik denk dat hij daarin vooral heel erg stappen kan maken. En dat heeft ook met zijn leeftijd te maken. Maar ik denk dat als hij straks een paar jaar verder is en dat daar goed naar luistert en daar goed naar kijkt bij andere jongens, bijvoorbeeld bij mij, maar ook bij andere jongens, dat hij daar heel groot stap in gaat maken. Ik kan alleen maar beter worden door ook naar anderen te luisteren. En Mark is iemand die gewoon zegt waar het op staat. En als ik een goede wedstrijd heb, dan zegt hij het. Als ik een slechte wedstrijd heb, zegt hij het ook. En bij beide dan zou mijn idee van die persoon, in dit geval Mark, zou met 0% gaan veranderen. Ik denk als hij dat straks nog leert, ja, dat Cambuur een heel zootje geld in hem kan verdienen. En dat hij ook nog dat Europese voetbal gaat meemaken en bij een topclub in Nederland gaat spelen. En misschien wel bij een topclub in Europa, want hij heeft alle voorwaarden. Dus ik denk dat er een goede kop op zit, zoals ze dan zeggen. De 12 dus willen mij haar een club naar de Eredivisie. En daarvoor zullen ze in de play-offs 3 rondes Olympië matten. Het is kijken wie het best met de spanning omgaat en wie het beste vorm van de dag heeft. Ik denk dat dat vooral bepalend gaat zijn voor wie er in de play-offs gaat winnen. En een slechte 20 of 30 minuten of een slechte helft kan je play-offs totaal vergooien. Of juist een geweldige 30 minuten kan ook je hele play-offs maken. En daar zit gewoon zoveel spanning op. Die spanning voel je in het stadion. Ik heb er nu al zin in als ik erover praat, weet je wel. Gewoon heerlijk, man. Dit hele stadion, je voelt die spanning. Ik denk dat er nooit een favoriet is en meestal stelt een favoriet ook teleur. Dus ik zou ook echt niet willen pronken van wij zijn de favoriet. Alleen ik denk wel dat wij dit seizoen ons op bepaalde vlakken zo erg hebben ontwikkeld dat we wel een goede kans maken. Ik denk als we echt een team blijven, dat we ook echt kans maken om die play-offs te winnen. Diemers promoveren al eens eerder met Cambuur naar de Eredivisie. Als 19-jarig jonkje werd er in 2013 kampioen. Dat is onvergetelijk, dat probeer ik de jongens nu ook mee te geven. Wat je dan gaat meemaken, dat is bizar. Destijds mochten we op de Oldhoven staan en we daar een huldiging. En ik weet nog dat ik bovenop die Oldhoven met die schaal stond en dat ik naar beneden keek. Wat ik daar zag, joh, dat zag je niet alleen voor de Oldhoven alles volstaan met mensen, maar ook in alle straatjes ertussen, daarachter. De hele stad stond vol. Er was toen 8, Matthias. Hast u de herinneringen om? Is die stoik op de orde hou? Ja, ik ging er wel naartoe met mijn vader en met mijn broer of broertje. Alleen we kwamen niet binnen, want zo vol was het. Ja, dus kijk, stel je voor als wij dat hier kunnen gaan bereiken, dan heb ik in ieder geval een heel klein ideetje wat er dan zou gaan gebeuren. Je kent elk plekje in de stad. Je kent natuurlijk het oude Cambuurstadion, nu het nieuwe Cambuurstadion. Dat is zo bijzonder. Ik denk dat zo'n gevoel ga je niet vaak meer krijgen, denk ik. Al helemaal omdat dit de stad is en waar ik ben geboren, zou ik echt heel mijn leven lang trots zijn. En voor mijn ouders, voor mijn broers, voor mijn familie. Dat is gewoon echt een droom, om dan als aanvoerder straks op dat podium te staan en het schild, dus niet de schaal, maar een schild, hè, omhoog te houden. En dat zou voor mij het ultieme zijn. Ja, en dan ben je denk ik voor altijd elke speler, maar ook ik ben dan een held in je eigen stad. En vanzelfs stenen Diemers en Nati in de basis in de eerste wedstrijd tegen Den Bosch. Ilias Alhaft is de vervanger van Benjamin Pauwels. En efterin krijgt Floris Mand op en de vakker poppen Jeremy van Mullum. Er hing het een heerlijk play-off sfeerke in Den Bosch voor die eerste wedstrijd in de eerste ronde. Een mooie sfeeractie van de Noord-Brabantse fans. En mij het heerlijke simmerjoen waar binnen alle ronde betingsnonwerzig voor een mooie joen. Den Bosch komt goed uit de startblokken. Dit is de eerste mogelijkheid van de wedstrijd. De kans voor de spits Constantios Doumtsios. Machine Scott wordt blokt. En dat smiet Den Bosch een hoekskop op. Danny Verbeek, de onvierde van Den Bosch, wie lang blessure in de tweede seizoenshelte, is nou weerom. En hij is wichtig voor Den Bosch. Datzelfde is Gravenberg, de spits, de sterke spits. Hier leed Jansen de bal los en valt de bal samen voor de voeten van Doumtsios. En dan komt de thuisploeg al vlug op een 1-0 voorsprong. Dit is net de stad die je wolle als Cambuur. En dan is het de Griekse spits die de thuisploeg op een 1-0 voorsprong zet. Jansen wil de bal voortstompen. Ja, doch dat een beetje heel. En dan staat Doumtsios als een echte spits op het goede plak om de bal binnen te schieten. Blijdschap bij Ulrich Landvreugd, de coach van Den Bosch. En de fans die leeuwen wel in een mooi resultaat. In de reguliere competitie waar Den Bosch 9e.
Ze matje nummer 3 Cambuur, maar geen dus wel aan de leiding. Een vol duel tussen Burgering en Nieling. Aan de zijdlijnen werd uiteindelijk Burgering als winnaar uitkomt. Verbeek dan mij de paas op Gravenberg. Gravenberg, maar het schot en het blok van Muslera. Iets voorkomt dat de marge groter wordt voor Den Bosch. Alleen nog wat is er dan bij Gravenberg onderhand. Die gaat zitten, liek het les te hebben van het knibbel. Nog even waarom naar die actie. Er liep het net zo volle te gebeuren. Misschien dat er verkeerd deel komt. Maar wist is dat Gravenberg eruit mat. En dat is voor Cambuur positief. Want Gravenberg is fysiek behoorlijk sterk. En wie een pleeg voor de defensie van de Ljouwertus. Hij wordt vervangen door Hisham Atjefai. Dat is een heel oud type. Echt een behendige vleugelonvaller. Het Muslera lastig meidje mat. De bad net zo gek volle in die eerste helte. Bij de ploegen wel aardig onder wegen. Maar Cambuur komt onnota net echt aan het creëren van kansen. Nou, misschien lange bal van Nieling. Komt bij Nati. Mooi dien, maar verliest de bal. Dan blijft de bal er uiteindelijk wat liggen. En is het Soeren die het oppikt. Combinatie op de kanten meter. Nati krijgt hem uiteindelijk bij Soeren. Dan is dit de kans op de leakmaker van Nicky Soeren. Ja, die hier erin matten. Dit hier die hier wezen matten. Want zo'n grote kans die krijg je van zelfs net volle. Soeren had de hoeken voor het uitkiezen. Maar de midfielder zit hem in de keeper zijn handen. Dan nog een grote kans. Nati met de kopbal. Maar die wordt van de Lino al hellen terug. Mees Laros. En dan zit het Cambuur in die slotminuten van de eerste helte net mee. Want Nati, hij wie hier dicht bij de liedmaker. Maar de bal volle dus net in. Heel goed die toch, Laros, ik dat mij zijn worden. Atjefai dan, de invaller, gaat hier makkelijk voorbij aan Muslera. Leidt de bal voor, doemt als mist en Burgering zit de bal hoer. En ik denk mijn Cambuur dan weer van geluk spreken. Ze binnen er nog aardig wat mogelijkheden te noteren in die eindfase van de eerste helte. Tweede helte dan. Thomas Galvez houdt gewoon hier maar op mij in dat duel met Burgering. Burgering met het schot. En die bal die ploft uiteindelijk jonkende peel oer de Efteline. Maar Galvez die houdt je vies te makkelijk op. Liet hem aantroeven. En wordt ten hij ik wisselen voor Thomas Pol. Meer wissels bij Cambuur. Onder oren Wierbe Kooistra die in het veldkamer is veralhaft. En waar weet wat hij in die slotfase nog budgetten kan. Eerst is het Den Bosch met een oorinvaller. Denzel Kuipers met de kans. Kuipers, nee, krijgt hem net goed mee. Dan is het tempo uit die onval. Atjefai dan nog. Nee, er komt geen schot op goal. Goed verdienen door Cambuur. En een beetje gelukkig dat Kuipers die bal net helemaal goed meekriegen. In die tweede helte had Cambuur een oerwicht. Dat het alleen nog omzetten maat in het creëren van kansen en het benutten daarvan. Ek Den Bosch komt er zo nou en dan eens uit, zoals hier. Met Barglan invallen, maar het schot gaat terug op Jansen hoor. Dus blijft het 1-0, blijft het spannend in stadion De Vliert. En komt Cambuur eruit over de rechterkant. Nog iets meer dan 10 minuten te keer. Remco Balk boet om bij Nick de Groot. Leidt hem waarom op Diemers. Dat schot wordt blokt. Onval hier terug. Omdat Smant de bal weer naar Balk brengt. Combinatie met Diemers. Dit ziet er heel aardig uit. Balk dan met de voorzet. En er is Wierbe Kooistra bij de koers. Wow. De harre kiet hier hem op een voet. Maar hij krijgt hem er net in. En dan King Cambuur staat er gewoon echt wel wat naar hemzelf zien. Want dan hebben we de Ljouwertus al aardig wat goede kansen creëert. Hé, daar komt er nog iemand. Denk je Kooistra weg? Nou dan. Nee, Wennet. De redding is van Pepijn van der Merbel. En als dit soort ballen er net ingaan, ja, dan weet je, dan wordt het een heel lastige joen. Want dan ga je geen doelpunt meer meidje. Het feest bij Den Bosch. Want dat wint de eerste wedstrijd van Cambuur met 1-0. En dat betekent dat het mij het eeg op de return van onkomende vreed. Goeie zaken dat. Cambuur verliest. Natuurlijk was graag Liekspie die kans naar we gaan. We krijgen een corner en goal zien. Het is eerst wel lastig met die Gravenberg die naar binnen gaan. En later deden we de lijn wat meer tegen, toen weer wat makkelijker. Ja, want dat is een hele sterke spits. Zij spelen eigenlijk lang en woenen dan via hem trofvoetballen. Ja, dus dat is eigenlijk wat te happig. Hè. Soms mag ik rustig blijven en wacht je. En als hij dan de bal had, bam dan. Maar dat is gewoon heel lastig. Hè. Toen hebben we later koos om wat
wat dicht te zetten. En toen gingen we eruit, dus dat was net verkeerd voor ons. Een lastige jongen, maar op een gegeven moment ben die ik stuk en dan kerst er omheen voorbij. De eerste helft hadden we een dikke kans natuurlijk, hè, die mat erin van Nicky Soeren. Ja, hier de hoeken van het uitkiezen. Wie hier op in? Die mat binnen, dat moet hier niet inwijzen. En er wordt een bal van de lijn hellen. Maar ja, in de tweede helft ben we denk sterker. Maar kleert ken ik, de counter kent 2-0 worden. Hè. De grote kansen die we kregen, ja, dat zijn gewoon echt 1000% kansen. Die moesten erin. Dat had je het jezelf gewoon een stuk makkelijker gemaakt. Ik vond ons wel te weinig initiatief tonen, zeker van achteruit. Deden we dat niet goed genoeg, denk ik. Aan de bal dan heb ik het puur over. Waardoor we ook wat moeilijk aan het voetballen kwamen. En Den Bosch deed dat ook goed. Die ontregelde dat ook, dus complimenten voor hun. Maar vrijdag, wat ik zeg, is er nog 95 minuten te spelen. En gaan we volle bak hopelijk in een vol huis een mooie wedstrijd ervan maken. Wij kennen je woord mij, hè? Zo simpel is. Dus ik ken wel de hulpboeken kapot, maar het is ook net. Want ik ga om vreed en als we vreed de supporters erachter krijgen en we kunnen de swoon in die wedstrijd krijgen, ja, dan hoop ik dat het lukt. Ontzaf hier dit Cambuurjournaal. Vreed dus de return in Ljouwert. En dat betekent dat wij de sneur weer binnen. Ontan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vierda Vermogensbeheer.